Ik begin bijna te twijfelen of het mooier is dan Bunde. Dat wil wel wat zeggen. Daar zijn we weer. En we zijn vandaag een beetje aan het roadtrippen, hè? Ja, we hebben een hele lange rit erop zitten, hè? Ja, helemaal van Queenstown zijn we nu naar Te Anau gereden. Ja. En hier gaan we ook slapen vannacht. Maar Te Anau is eigenlijk de toegangspoort om naar Milford Sound te gaan. Ja. En daar gaan we dadelijk naartoe. En dat moet schijnbaar een van de mooiste plekken zijn van heel Nieuw-Zeeland. Ja, dat maakt mij wel heel erg benieuwd, ja. Ja, mij ook, ja. Schijnbaar heeft het in 2008 de Travelers Award gewonnen van TripAdvisor. En sommige mensen zeggen zelfs dat dit het 8e wereldwonder moet zijn. Ja, dat proberen ze te claimen, ja. Ja, dus ik ben heel erg Ik wil benieuwd. zeggen, gaan we vandaag erachter komen of dat ook echt zo is. Ja, het ligt in Fjordland. En schijnbaar kun je daar dus ook een cruise gaan doen. Ja, we hebben niks geboekt, dus we gaan er gewoon naartoe. En het is ook een van de filmlocaties van Lord of the Rings. In ieder geval dit gebied hier, wat je nu hier achter ons ziet. Het is zo groot allemaal, dus waar dat ook precies is, weet Heel ik veel niet. gebieden inderdaad, ja. Ja. Op weg hier naartoe kwamen we ook nog iets speciaals tegen. Toch? Oh ja, met het huis. Ja, dat Ja, laten we ja. nu wel even zien. Ja. Nou, we zijn nu onderweg van Queenstown helemaal naar Milford Sound. Tijdens het rijden kwamen we opeens een truck tegen met allemaal zwaailichten en een bordje uit het raam waar stop op stond. Dus we staan nu aan de zijkant van de weg en we zien hem nu in de verte komen aanrijden. Dus we moesten echt helemaal van de rijbaan af. En ze zijn nu een huis aan het verhuizen. Maar gewoon het hele huis. Helemaal daarachter, daar komt hij dadelijk aan. Maar hij staat nu stil. Ik denk dat we hier nog wel even staan. Ja. Wat een gedoe, hè? Ja, wel vet hoor. Maar daar komt hij, tussen het dak. Bizar hè? Ja. Oh, ik een onderdeel van deze. Ja, best grappig. Ja, we mogen rijden. Ja, dat was wel heel apart hè? Ja, inderdaad, ja. We dachten echt, wat gaat nu gebeuren? Ja. Ook met dat bordje zo uit de auto, stop, oké. Ja, precies. Nou, we gaan dadelijk dus rijden. Hoe lang moeten we rijden? Ja, iets van, ja weet ik niet. 1 uur en 40 minuten volgens mij. Ja, iets van 120 kilometer. Ja, en we staan nu bij een wegrestaurant. En naast het wegrestaurant staan dus gewoon allemaal alpaca's. En je mag ze voeren. Dus we hebben voer gekocht. Daar steun je dan de locatie hiermee. Prevent? Oh nee. Hoe ziet het uit? Ja. Maar alpaca's spugen niet, toch? Ja, ik Dat hoop zijn het voor je. lama's, toch? Kom maar. Johnny! Wel een- Kom maar. Ja. Die ligt te slapen. Kom. Ze willen echt niet. Kom. Alpaca. Ze denken verrek maar met een zooi. Kijk. Nou, Goed. kom maar. Eten. 2 hours later. Oké, er komt iets in beweging. Kom. Langzaam komen ze korterbij, maar volgens mij vragen ze zich af, wat moet je nou? Ja. Hallo. Hallo. Kom maar eten. Ze zijn gras aan het eten, die willen dat helemaal niet eten. Nee. Dat denk ik echt verrek maar met een zooi. Ik vreet wel van de grond af. Ja? Haha. Oh, ik durf dat niet, denk ik. Och, hij ligt ook een Oh, ganse hij ligt dingen. heel veel. Oh ja, dat is vals spelen. Zo in mijn klauwen bieten dan. Ja, probeer maar. Hoi. Ja, hij heeft wel honger. Maar ik durf mijn vingers er niet in te duwen. Ik ben bang dat hij mijn vingers zou bijten. Oh, daar komt nog wat. Ja. Oh, kijk hem. Oh. Dat is lekker. Volgens mij hebben die echt zo'n schapenvacht, ja. Ja. Hey.
Hallo. Hey. Oh, die hebben grote ogen, hè? Ja. Leuk, hè? Nu staan ze hier allemaal. Ja. Thank you. Lekker. Tijd voor de roadtrippen. Jazeker. Auto is weer volgetankt. Kunnen we weer gaan, hè? Hoppa. Zo. Ik moet zeggen, het linksrijden begint ook steeds meer te wennen. Ja, maar hier is het best makkelijk, denk ik, hè? Omdat die Ja. wegen rustig zijn. Ja, precies. Het is gewoon 100 kilometer rechtdoor, heel vaak. Ja. Over die slingerweggetjes en door de bergen heen. Maar wat echt mooi rijden hier. Oh, genieten jongens, genieten. Dus het is 117 kilometer. We moeten 1 uur en 47 minuten rijden. Ja, prima toch? Is wat te doen. Kijk maar gaas dan. Oké. Oh, dat is toch genieten dit, hè? Geweldig. Schoenen! Oké, serieus. Zo, even een kleine tussenstop. Maar jongens, moet je kijken waar we zijn. Dit is toch niet normaal mooi, hè? Ik begin bijna te twijfelen of het mooier is dan Bunde. Dat wil wel wat zeggen. Maar zonder flauwekul, jongens. Wow, wat een plek, hé. Wat ik vooral zo apart vind is, dan heb je de weg. En dan binnen 20 meter is het opeens 1 kilometer hoog. Het is niet echt dat het geleidelijk omhoog gaat. Nee, het is gewoon bam, in 1 keer. Net zoals hier. Daarboven zie je de sneeuw liggen. Hoe lang is het nog maar, joh? Half uurtje. Nog een half uur? Ja. Oké. On the road again. Yes. Dan gaan we weer. Maar wat ook het rare is, ik heb het knipperlicht aan de rechterkant zitten. Thuis in onze auto heb je die dus aan de linkerkant zitten. En soms vergis ik me nog wel, want ja, dan krijg je dit. Dan gaan de ruitenwissers gaan eraan. Overal langs de weg hier staan ook bordjes dat je moet opletten voor vallende rotsen. Maar ja, Ja. als ze vallen kun je ook geen kant meer op. Maar je ziet ook echt dat overal gewoon losse rotsen liggen. Joe. Nou, we zijn nu in Milford Sound. We moeten even 10 minuutjes lopen naar een punt toe en dan gaan we kijken of we de cruise kunnen gaan doen. Over een half uurtje zou er weer een cruise gaan door het gebied hier van Milford Sound. Dus ik hoop dat we nog een ticket kunnen boeken. Ja, dan wordt het wel een hele mooie cruise. En nog een kleine tip trouwens, als je hier naartoe komt met gratis parkeren. Hier is de haven waar de boten vertrekken. Je moet sowieso dit stukje lopen tot hier. Daar is de parkeerplek. Maar voor 3 uur kost het $10 per uur. Als je nou 5 minuten doorloopt, dan loop je hier naar boven. Hier naartoe. Daar is gewoon gratis parkeren. Ja, en in principe moet je dan een kwartiertje lopen naar de haven toe. Dus ja, en die hebben we gewoon gratis kunnen parkeren de hele dag. Ja, beter. Weer gierige Hollanders, hè? Nee, dit is gewoon dom als je het niet doet. Nee, dat is waar. Zo snel verdien je ze niet normaal. Nee, klopt. We zijn aangekomen in de aankomsthal, waar alle cruises eigenlijk vertrekken. Ja. En hier in de hal zie je eigenlijk meteen allemaal bedrijven liggen, waar je allemaal verschillende cruises bij kunt boeken. Wij hebben er eentje bij deze geboekt, want de meisje was super aardig. En het kostte omgerekend ongeveer €84 per stuk. Volgens mij gaan we daar wel iets heel moois voor terugkrijgen. Ja. Want ze zei ook al dat de kans best groot is dat we wilde dieren gaan tegenkomen. En ik zag al op het bordje dolfijnen en Penguins. pinguïns, zeehonden zag ik Ja. ook staan.
Dus ik ben wel echt benieuwd of we iets gaan zien. Ja, wie weet. Ja, ik Ja, hoop het. en de natuur eromheen natuurlijk is echt prachtig. De tour is ongeveer 2,5 uur. Ja, zoiets ja. Ongeveer. Ja, en het is dus eigenlijk door langs een fjord heen. Ja. En een fjord is dus Een ijssculptuur. een vallei eigenlijk Ja. die ronddrijft in het water. Ja. En daarbij hebben we ook bij dit bedrijf een hele leuke samenwerking. En dus we zullen ook wel eventjes hun Instagram en de website in de beschrijving zetten. En dan kunnen jullie kijken naar deze cruise. Het is wel echt top. Dus bij Meter Peak Cruises. Nou, daar is de boot. Daar gaan we. Echt fris, hè? Hallo. Hallo. Ja, we hebben maar even een vestje aangedaan, want het is echt koud hier. Het is heel koud, ja. We hebben ons echt vergist in het weer, hè? Ja. Ja, dat ligt natuurlijk gewoon aan dit gebied ook, hè? Ja. Gelukkig had het vestje bij. We hebben natuurlijk alles in de auto liggen, dat scheelt. Ja. Het zal dadelijk nog wel kouder worden, denk ik. Ik ben zo benieuwd. Ja, ik ook. Ik weet ook echt niet zo goed wat we allemaal kunnen verwachten en gaan zien. Lovely morning for a cruise out and about. My name's Graham, I'll be your skipper throughout. As you do make your way around the vessel, use the handrails please to push up and down those restairs. Ik kan niet verwachten dat het zo'n mooie boot zou zijn. Ik denk dat wel iets met plastic stoeltjes en zo, maar dat is gewoon gestoffeerd. En dat bioscoopstoelen, hè? Ja, het is echt super chill. Gratis koffie. Ja, ideaal. Ja, en daar hangt een schermpje. Ja, wat zou dat zijn? Geen idee. Misschien Dat is kunnen, spannend uit. ja, misschien kunnen we zien als misschien is het iets wat die meet onder water of zo. Ja. Dadelijk onder de boot als we meer op het meer zijn. Ja, dat kan, ja. Ja, we zitten nu nog even binnen, want het Ja. is best wel koud. En dadelijk, als we er zijn, dan gaan we bovenop staan. Ja. Dan is het helemaal open, maar ik denk ook heel koud. Maar goed. Ja, en dan meteen al een hele grote watervallen. Oh, cool hè? Die waterval. Ja, ik zei het net. Oh, echt vet hè? En dat is nog maar het begin. We zijn nu nog pas net uit de haven. En daar is de haven. Ja. Door een hele zware aardbeving is hier een hele scheur ontstaan tussen deze rots. Wel bizar hè? En langs deze hele rotswand zit heel veel koper, ijzer, wat zijn die zelfs ook nog goud, maar het is wel beschermd, dus er komt niemand aan. Ja. Oh, en de zon komt net achter de berg uit. Het is echt super fel. En is het ook niet meer zo koud hier, hè? Nee, inderdaad, heerlijk. Lekker. Oh, kijk eens wie er aan het meeliften is. Zo leuk hè? Volgens mij is er nog een kleine babymeeuw of zo. Hij is lekker aan het chillen. Dat is leuk hè? Heb je weer een vriendje gemaakt? Jazeker. Een zeehond liggen. Covered Ik zie hem nog niet. Yeah, juveniles, southern blue seals. Nou, lekker. Oh You can sleep on the rocks during the day, fish during the night. Heb jij al eens een zeehond gezien in het wild? Nee, nee, dat is eigenlijk mijn eerste keer. Ja, inderdaad ja. Ik ook. We hebben echt eigenlijk een leuk. heel schattig gezichtje. Ik had ze ook veel groter verwacht. Ja. Het is En hij net... doet de hele tijd zijn hoofd zo.
Ja. Ik ben er niet. Hij ze wachten op een visje erin gooien. Ja. Wel echt super vet. Maar het lijkt net alsof hij maar een metertje is nu. Ik had ze echt veel groter We verwacht. zijn toch nog wel een stukje van ze af, hè? Ja, 15 meter? Oh, daar is die andere. Oh ja. Maar wel vet hoor. Ja. Want we zijn eigenlijk alweer op de terugweg Ja. richting de haven. En ik dacht al van, oh, dadelijk hebben we nog geen zeehond gezien. Daar ligt er nog eentje. Oh, ja. Die is aan het slapen. Ja, echt erg hè. Ik zei het straks aan een afstandje. Of toen vroeg jij me van, oh zie je die waterval? Ik zeg, oh ja, dat is een kleintje. Die staan we ervoor, maar... Dan zie je pas hoe groot die is, hè? Ja. Je ziet ook echt hier die grote komen en dan zie je allemaal kleintjes er langs af. Oh, inderdaad. En daar allemaal. Het zijn er echt veel eigenlijk. Ja. Nou, we staan weer aan land. Ja. Mooi was het, hè? Ja, het was wel echt geweldig. Prachtig om al die bergen zo te zien. Ja, en ik vond het ook echt heel speciaal dat we de zeehondjes hebben gezien. Ja, want dat was eigenlijk bijna op het laatst, hè? Ja, maar het is altijd mooier, vind ik, om beestjes in het wild te zien. In het echte spot, hè? Ja, Ja, klopt. De dierentuin is eigenlijk altijd een beetje zielig. Ja. Klopt, ja. Ja. Ze was wel heel erg uniek inderdaad. Ja, en Weet je trouwens, waar die witte strepen, die zag je langs die bergen aflopen. Weet je wat dat nou eigenlijk van was? nee? Ik dacht eerst dat het iets met een waterval te maken had. Maar dat schijnen dus allemaal van lawines te zijn. Dus als er een lawine is en boven zijn de wortelen bijvoorbeeld heel slap, alles valt naar onder en alles wat eronder groeit neemt hij zeg maar mee op zijn pad omlaag. Oh. Daarom had je die hele lange witte strepen. Oh, heftig. Ja. Nee, dat wist ik niet, nee. Nou goed, als je hier bent, zou ik zeker zeggen, ga dit doen. Ja. Want niet alleen de boottocht, maar ook gewoon al de hele rit hier naartoe is echt genieten. Sowieso. Het is echt een plaatje. Ja. Je hebt ook verschillende stops waar je kunt stoppen, waar je hikes kunt doen, waar je foto's kunt maken. Dus, Oh, inderdaad, ja, want heel veel hike-routes heb je hier. Ja. Ze zijn ook allemaal aangegeven langs de weg. Dus best wel makkelijk te vinden. En we zullen deze tour in het linkje nogmaals in de beschrijving zetten. En als je ooit een keer naar Nieuw-Zeeland komt en je wil die tour doen, zou ik zeker bij hun even boeken. ja. Nou, wij gaan ons weer klaarmaken voor het volgende avontuur hier. Ja, Vergeet niet te liken en te abonneren. en dan zien wij jullie de volgende keer weer. Doei doei! Doei! Hallo allemaal! Ja.